Ik heb niet echt een titel en mocht er al een titel zijn, noem het namaak. En het is een beetje een poging geweest van mezelf op het moment dat ik super stoned was. Een combinatie te maken tussen een autobiografisch gedicht en een gedicht dat iets zegt over de toestand waar wij allemaal in leven. Dus als het te ver gaat, onthou vooral dat ik al toegegeven heb dat ik super stoned was. Allee, ja. Dat kan het een en het ander in een bepaalde context zetten. En ik wil het opdragen aan... ja, niet aan u, Mathieu, nee. Ik wil het opdragen aan u. Voilà. Maar niet persoonlijk nemen, hè. Want anders gaat het depressief worden. En dat is niet de bedoeling, natuurlijk. Oké. We gaan ervoor. Het heeft ook een beetje van poging tot refrein en dat is niet mijn sterkste kant, maar ik herhaal, ik was dood. Dank u wel, dank u wel. En dan nu het volgende gedicht. En de moed zakt in de schoenen van degene die de weg maakt. De gloed van tevoren voelt hij doven tot ze doodgaat. Het gerecht is nog heet, maar heeft toch een koude nasmaak. De passie die hij deelt, die nergens nog een vlak raakt. Namaak naast de maat omdat hele rijen plat gaan. Helden aan den toog die al verder dan een schaduw staan. Laat staan dat er besef is. Ik merk terecht dat het maar klef is. Laat staan dat het echt is. Gejaagd op geluk. Alsof het voor iedereen een recht is. Hé, hey, ik stem voor mij. Ik stel voor dat jij stemt voor u. Dan heeft iedereen één stem en dan stemmen we samen voor iets nieuw. Het doek valt langzaam neer over degene die recht doorgaat. De troep van weleer plots blind, doof, blindelings neergemaaid. Het landschap lijkt niet leeg, maar is toch super desolaat. De klankkast die hem omgeeft, geeft alleen geruis en vaag gepraat. Namaak naast de maatsoldaat, gelukkig vaak ook naast uw doelwit. Helden voor een land dat 9 op de 10 in boel ligt. Gelukkig zijn de ridders van het licht dat veel te vroeg zinkt. Mijn gevoel ligt bij het gedacht dat ondertussen heel de poel stinkt. Ik stem voor mij, ik stem voor dat jij stemt voor u. Dan hebben we allemaal één stem en stemmen we samen voor iets nieuw.